Tijdens het Pinksterweekend vormt landgoed de Olmenhorst in Lissebroek het decor voor de Olmenhorst Voorjaarsfair. Tijdens deze 10e editie zullen meer dan 150 deelnemers producten aan u tonen, zoals brokanten en lifestyleartikelen, meubelen en culinaire lekkernijen en proeverijen. In de vorige editie kwamen meer dan 15.000 bezoekers langs. En nu is het de beurt aan u. En dat kan van 10 tot en met 13 juni, van 10 uur 's ochtends tot 6 uur 's avonds. Voor het vierde achtereenvolgende jaar wordt op vrijdag 17 juni in de grote zaal van Schouwburg de Meerse GIG 2011 georganiseerd. Het benefietconcert voor Stichting Hospice Bardo en Stichting Adamas. Tijdens dit bijzondere Haarlemmermeerse muziekspektakel zorgen jongeren tussen 12 en 25 jaar voor een unieke combinatie. Ze laten niet alleen hun veelzijdige talenten zien, maar zijn ook heel bewust bezig met hun medemens. Kijk voor alle informatie op gighaarlemmermeer.nl. Muzikanten uit Haarlemmermeer en omgeving hebben zich massaal ingeschreven voor de popprijs Haarlemmermeer 2011. Tijdens de voorrondes zullen 4 bands tegen elkaar strijden voor een plek in de finale. De professionele jury zal samen met het publiek bepalen wie er in de finale terechtkomt en wie er uiteindelijk naar huis gaat met de titel en de hoofdprijs. 2.500 euro om hun eigen band op een nog hoger niveau te kunnen tillen. 2 juni was de eerste voorronde, donderdag 9 juni is de tweede en de finale zal plaatsvinden op vrijdag 1 juli. Je bent van harte welkom om op al deze dagen langs te komen, in het publiek plaats te nemen en zo ook automatisch onderdeel uit te maken van de jury. Dat leden van de landelijk bekende familie Jorritsma posities bekleden als ambtenaren, aannemers en bestuurders is algemeen bekend. Dat er echter ook nog een aantal familieleden zijn die zich bezighouden met professionele beeldende kunst, weten minder mensen. En daarom zetten we ze nu even in de schijnwerpers. In Galerie Kunst in Bad Hoeverdorp kunt u komen kijken naar de tentoonstelling van keramiek van Eva Jorritsma, schilderijen van Paul Jorritsma en keramiek en schilderijen van Femke Jorritsma. Tot en met 19 juni is de tentoonstelling voor u geopend op vrijdag, zaterdag en zondagen. Bluegrass is een oud-Europese Afro-Amerikaanse muziekstijl waarbij de zang wordt begeleid door contrabas, viool, gitaar, banjo en mandoline. Uit de vele deelnemers die tijdens het jaarlijkse European World of Bluegrass Convention naar Nederland komen, zijn een aantal toppers voor u gecontracteerd om op te treden in het Oude Raadhuis in Hoofddorp. Dit jaar zijn dat de bands Oh My Darling uit Canada en Cheerful Delinquents uit Rusland. Op donderdag 9 juni vanaf 8:30 'avonds staan ze voor u klaar om u kennis te laten maken met deze bijzondere muziekstijl.